Wat zijn ze aan het bouwen? Weet u het? Ja, ik dacht het. Die auto die daar staat van WePlay, die hebben daar verderop hebben ze nu een... Speeltuin of zo? Ja, nee, niet hoe noem je dat? Een kinderopvang. En die komt naar hier. Ah, die gaan verhuizen. Die gaan verhuizen. En als het goed is, komt er ook nog de kinderboerderij die daar is, die komt hier. Oh. En als het goed is, komt daar verderop ook nog woningen voor. Ouderen? Ouderen, hoe noem je dat? Niet asielzoekers, maar voor... Mensen met een beperking? Nee, ook niet. Mensen uit de Oekraïne? Zoiets. Zoiets. Ja. Ik was het even kwijt. Maar u houdt het, u zegt, u gaat om de haverklap even kijken. Nee, zij komt bij mij voor de oppas en elke dinsdag en donderdag komen we even kijken hoe ver ze zijn. Oké. En wat is zij van u? Zij is mijn kleindochter. Wat een schatje. Ja, hè? Maar ze denkt natuurlijk van, wat heb Wie ik nou zijn aan de zij fiets nou? hangen, hè? Wie zijn zij nou? Die ken ik niet. En hoe heet uw kleindochter? Nila. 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 Nila Louise. Nila Louise. Ja, ze denkt, die mannetjes die ken ik niet. Nee, die ken ik niet. Zeg maar, dag meneer. Zeg maar, dag meneer. Hallo Nila. Zeg, dag Nila meneer. Louise. En heeft u een vaste dag, oppasdag? Ja, de dinsdag en de donderdag. Oké. Ja, dan gaan we blaadjes plukken en van alles wat je in het bos vinden kan. Takjes en noem maar op. Ja, maar je bent hier natuurlijk zo in het bos, Ja, hè? ik woon hier vlakbij en ik steek over en ik ben in het bos. En u woont al lang in Sint-Odiliënberg? 4 jaar. 4 jaar? Ja. En daarvoor? In Roermond. In Roermond? Ja. Want u spreekt wel Nederlands en geen, Ik spreek Nederlands. geen Limburgs? Ik versta het allemaal wel, maar ik kan het niet spreken. Oké. Dat klinkt niet. Dat klinkt niet. Oh, er komt geluid uit. Ja, hoort je de vogeltjes en ja, je leert van alles in het bos als zo'n kleine. Hè? En waar woont Nila? Nila woont 5 minuutjes verder van oma, Oh, dus piece of cake. ja. En Nila is de dochter van uw zoon Van of mijn dochter? zoon. Van Oké. mijn zoon. Van mijn zoon. Ja. En hoeveel kinderen heeft u? Ik zelf heb 4 kinderen. Ja, 4. 4. In totaal 4. Een samengesteld gezin. Van u en uw huidige man, Ja, vriend? van mijn huidige man. U bent wel getrouwd. Ik ben wel getrouwd, ja. Ja. De auto, We ja. hebben 4 kinderen, een dochter van 48 en nog een andere dochter van 37, een zoon van 33 en de jongste 26. Oké. Dus ik heb ze alle kleuren, formaten en En bij u thuis is het altijd een gezellige boel? het is altijd een gezellige Ja, boel. ik had al zo'n vermoeden. Eten is het sociale verbinden, hè. Eten en babbeltjes en geschiedenis en verhaaltjes van vroeger dus. De geschiedenis van? Verhaaltjes van vroeger, van de familie, gekke dingetjes, ja. En waar liggen uw roots, als ik vragen mag? Mijn roots liggen in Suriname. In Suriname. Ja, Want u heeft het over eten en verbinden, hè? ja. In de Surinaamse cultuur is dat, Is dat tot... een van de grootste verbinders. Ja, ja, dat klopt. Dus het is altijd een gezellige boel. Bent u ook op Suriname geboren? Ik ben Of in Suriname geboren en ik woon hier al 48 jaar. Oké. Ja. Maar ik neem aan nog wel eens terug geweest naar Suriname. Ja, wel eens. Vakantietje of zo. Ja, ik heb niet zoveel heimwee. Ik heb mijn hart aan Nederland gegeven. Dus ja, als je constant op en neer gaat, dan leef je op 2, ja. Eén hart is hier. Oh, ja, is het vliegtuig, hè? Is het vliegtuig? Ja, dat is een vliegtuig. Ja, alles valt Leuk, op. hè? Alles ontdekken. Alles op. Vliegtuig. Ja, heeft u dat ook gehoord? Auw, ja, ze zegt ja, ja. Dus ja, de seizoenen vind ik prachtig. Alleen maar warm vind ik niks. Wat opmerkelijk. Ja. Maar dat u dat ook zo uitgesproken zegt. Ik heb Ja. mijn hart verpand aan Nederland. Ja, klopt. Want toen ik, even kijken, 48 jaar geleden hier naartoe kwam. En ik de eerste week ontzettend veel heimwee, want ik kwam in de winter. En de winters van toen waren niet de winters van nu. Nee, dat klopt. Min 15, min 20 en
En voor je naar buiten ging was jas aan en sjaal en muts. En ik had zo heimwee, want ik kende, behalve mijn vorige man, kende ik niemand in Nederland. Ik dacht, zo kan het niet langer. Knap je om en ik heb nooit meer heimwee gehad. Ze zijn weg, ja, ze zijn weg. Dat is weg. Het vliegtuig is wel weg. Oh, die is weer weg. En zodoende. Kan zo... Bist ze muug? Nee, zij praat ook geen dialect. De ouders praten gewoon Nederlands. Zegt ze ook al oma? Ze zegt oma. Ja? Ja, en opa. Ja, ze kan het een en ander zeggen. Ja? En nu waren we net even met de mevrouw in gesprek via de deurbel. Oh, oké, wat grappig. Ja, die zitten ergens in het museum. Maar vindt Nila dat leuk, die versieringen? Nou, het is er nog niet echt opgevallen, want haar focus ligt op een klein hondje en een grote hond die zij hier hebben. Dus, en ze zetten wel eens appels voor de deur die je gratis mag meenemen. Dus daar is op gefocust, maar niet op die enge dingen nog. Oh, dus het zijn wel leuke mensen? Dit zijn leuke mensen. Ja, die indruk had ik ook al. Ja, hele leuke mensen, maar ik doe haar ook niet van kijk daar of zo. Maar Nila vindt dus de hondjes het leukste hier? Nila vindt de hondjes het leukst. Oké. En dat ze gratis een appel mag pakken ook. En ze vindt de appeltjes dan ook lekker? Ze vindt de appeltjes ook lekker. Ja, doet oma dan de appeltjes schillen thuis? Of eet ze zo op? Nee, dat doen we schillen. En banaantje eet je ook, hè? Een appel, ja. Een appel. Ja. En is dat ook zo dat als de kinderen komen eten, hè, het samengestelde gezin, dat u echt uitpakt met allerlei... ja? Ja. Wat komt er dan zoal op tafel? Surinaamse bami, Javaanse bami, nasi, roti. Natuurlijk. De Surinaamse gerechten. Groente, één dochter is veganist. Dus voor groentegerechten. Eén. Wat zeg je tegen die meneer? Eén. En het is altijd gezellig. Ja. En wat is het verschil tussen Suriname... Ja, ik hou zelf ook van lekker eten en van kokkerellen. Wat is het verschil tussen Surinaamse bami en Javaanse bami? Nou, Surinaamse bami en Javaanse bami is eigenlijk hetzelfde. Maar we noemen het in principe Javaanse bami. Oké. Uit Suriname. Want in Suriname heb je verschillende bevolkingsgroepen. Ja. En allemaal hebben ze zo hun eigen gerecht, zeg maar. Dus je kunt niet zeggen, dit is Surinaams. Je hebt van de Kriolen, je hebt van de Hindustanen, van de Javanen, Chinezen, de Joden, Spanjaarden en noem maar op. Ja, maar dat is het mooie van koken en van de keuken, hè? Dat het een smeltkroes is van allerlei culturen. Ja, klopt. Hey, en uw huidige man, Ja. waar u dus mee getrouwd bent, Ja. Hoe lang bent u met hem getrouwd? We zijn 34 jaar. Wauw. 34 jaar samen of getrouwd? Getrouwd. Getrouwd. Ja. En hoe lang kende u hem voordat u ging trouwen? We hebben elkaar op 25 augustus leren kennen en we zijn het jaar daarna getrouwd. Dan was u er snel uit. Ja, precies. Ik Ja. zag hem binnenkomen en ik dacht, ja, dat is het. Ik kan hem vertrouwen. Oh, gezondheid. En waar zag u hem binnenkomen? Waar heeft u hem voor het eerst gezien? Haha. Ja, haha. Nee, kijk, nu heb je de digitale, hè. Doe je dan scrollen via, hoe noem je die dingen? Die datingsapp. Ja. Maar dat had je vroeger niet. Tinder. Ja, maar dat had je vroeger niet. Je had wel de krant. De krant. De Volkskrant nog wel. Dus op zaterdag kwam zo'n hele dikke Volkskrant. En ja, ik kocht die, ik was alleen. En het was mooi weer, het was zomer. En ik keek bij, het heette volgens mij 3-in-1 contact. En ik denk, ja, wat zijn dat voor rare mensen? Nou, tot 2-3 keer toen heb ik zo'n krant gekocht. En de derde keer zag ik een hele kleine advertentie staan. Een jongeman, 31 jaar, journalist, wil Nieuwblad in zijn leven beschrijven. En iets in die advertentie raakte mijn hart. Wacht nou even, stond daar letterlijk, journalist wil Nieuwblad? Ja, nee, in zijn... afgekort. En mijn man lacht altijd als ik het zeg, want het is heel duur om advertenties te plaatsen. Dus moest alles afgekort worden. Ja, ja. Dus dankjewel. Nou, zo hebben we een afspraak gemaakt en ik zag hem en ik dacht, ja, dat is hij.
Is een baby, hè? Die is klein, hè? Is een klein takje. Zodoende. Maar uw huidige man is journalist? Was journalist. Hij heeft zich laten omscholen en is leerkracht geworden Nederlands. Maar wat grappig. Ja. En wij zijn inmiddels met pensioen. Die is ook een kleine, hè? Kom. Dus uw man heeft uiteindelijk voor de klas gestaan? Ja, voor de klas gestaan. Ja. Wat voor vak? Nederlands. Nederlands, ja. Journalist en dan... Ja. Ja. Kijk, die is een kleine. Dat is mijn buurvrouw. Hallo buurvrouw. Dat is de buurvrouw. Oh, nog eventjes. En die komt daar wonen. Ze zijn aan het bouwen. Aha. Ja, dus Oh die ja, wordt de buurvrouw van deze. Ik zag haar net buiten staan bij de... Oké. Ja. Oh, dus die is heel ver, Ja. heel ver verhuisd. Ja, schaap. Ja, dat is een kleine, hè?